Goedenavond, Wellers en Wellers. Ja, de derde. De Wellers podcast. Ongelooflijk. En wat een viers, hè? En Willem, wat zit er in de podcast vandaag? Een hoop. Alles. Van de Vertel. principal tot de receptie, tot het gekke mondagsweekend. En natuurlijk een interview met... De Herreshanenband. Willem, mag ik nou nog uitleggen wie moest iets aankondigen? Dames en heren, deze podcast met niks minder dan een interview met onze nieuwe prins, Lars de Eerste, met zijn adjudanten, Ramon en Lijken. En natuurlijk een interview met de Herreshanenband en alles over het gekke mondagsweekend. We hebben zin erin! Ik vond dit iets te enthousiast. Dit is Gekke Mondag, jong, gek en gaaf. Al 6, 4, 11 jaar, zien we aan dikwijls aan. Ja, Wellers en daar zitten we weer. Het is tijd voor de podcast en we hebben weer een hoop te bespreken. Zo dadelijk natuurlijk even een kort interview met onze kerstverse prins, Lars de Eerste, met zijn adjudant Ramon en Lijken. En eindelijk hebben ze het mogen vertellen, Willem, eindelijk. Nog monden van voorbereiden. Eindelijk mogen ze de route. Ik kan me nog herinneren, ergens op een mondagavond in Schandelo, dicht bij Jagers in de buurt. Waar we de prins naartoe hadden gelokt met een smoesje om een filmpje van de zitting op te nemen over Jagersrust. Dat hij er in de bediening zou werken. Maar dat is natuurlijk zijn broertje Sven wat er in de bediening werkt. En ik deed net of ik er dan verwisseld had. En toen zei ik, nee, dat ganse filmpje geen zin. Maar goed, als we het toch zien, dan heb ik een andere vraag. En zo is het sprookje begonnen. Maar daar later meer over in het interview met het trio. We gaan ons focussen, Willem, op een zeer belangrijke weken die eraan zitten te komen. Ja, inderdaad. Want het gaat nou langzaam beginnen. De gekke mondagstijd, de trein is gestart. Komende zaterdag allereerst de receptie. Zin in. Zeker. Dames en heren, ik kom de prins een handje geven, want de jongens verdelen het gewoon. Een geweldige receptie in aanbieding. Een artiestenparade voor een petto. En een debuut van onze enige echte nieuwste Wellers Gekke Mondag live band. Dat belooft wat. Ja, dat belooft wat. Dat spannend. Dus muzikaal op een topniveau, zoete huur, hè? Ik hoop het. De jongens zijn aan het oefenen en dame trouwens. Okay. Dus lollig verrassen. We hebben een live band uit Velden die zich voor het eerst laten zien op een grote bühne. Zin in. Leuk man. En artiestenparade. Er komen een hoop muzikale verrassingen. Een hoop muzikale verrassingen. Ja. Kom eens uit naar de receptie en gang het meemaken. Ja. Wie laat begint het ganse vier? De receptie start om 7:30. En gewet wie dat gaat. De handjes schudden, een uurtje ongeveer, ongeveer. Ja. En dan gaat het feest los. Dus als ze denkt, ik voel me wat verlegen om een handje te komen geven. Alleen de prins en de adjudanten stonden er hier niet de ganse rol van 11. De tijd hebben we gehad. Dus vuldig vooral niet verlegen. Kom de jongens feliciteren. En dan nog eigenlijk wat viers in het BNV natuurlijk. Ja, uiteraard. En misschien belangrijk om te weten dat zowel de mensen moeten betalen met de griezmuntjes van de spoor. Ja, even, inderdaad, dat is het veel van de podcast. Dat kunnen we dan lekker uitleggen. Wie komt er nou eigenlijk? Nou, vroeger Hilton Wellers receptie in de residentie. En dan was de prinsenreceptie. En de residentie bestaat natuurlijk nog steeds. Maar nu we toch samenwerken aan de gezamenlijke Gekke Mondag met beide kroegen en ook de verenigingen, doen we de receptie tegenwoordig ook samen. En daardoor is het zo dat op de receptie niet de munten van de Wellers geldig zien, maar de munten van Café de Sport in dit geval. Dus je kan bij de receptie gewoon met de griezenmunten van de sport betalen. Ja, trek de laai op en hol die griezenmunten de route en neem ze mee. Dion zou zeggen, trek de laai vooral niet op. Kom naar de receptie. Maar goed. Goed. Dan heb je een top 4. Ja, nou ja, natuurlijk. Ja, en dan nog... Willem, moet we de Bink zingen? Nee. Dan willen we een top 4. nee, flauw. Leuk. We werd komt gewoon een verrassingsoptreden geven. Ja, we zal het zeggen. Wat zien we toch wel lekker elkaar aan het verrooien. Ja. Hey, maar goed, we hebben nog zoveel te bespreken over door. Want de belangrijkste dag van het jaar staat voor de deur. 26 januari, wat is het dan, Willem? Gekke Mondag. Ja. Dan ben ik jeurig. Ach ja, dat is Maarten Jansen. Ja. Dat is Maarten Jansen. Nee, want natuurlijk niet. Dat is Gekke Mondag. Ja. Oh, wat heb ik er zin in. Zeker. Weet je, Willem, dat ik ben geboren op Gekke Mondag in 1987. Ja? Zal ik tegen Ziel Speciaals gaan uitleggen? Ja, lekker goed. Ome Ger Koumans was toen prins. Serieus? Dus ik ben geboren die best een Gekke Mondagskindje best. Ja. Dormbestig. Geboren volgens mijn moeder tussen beide optochten door. Dus nog de kinderoptocht en voor de grote optocht. En mijn oma, die helaas boven de hemel is, die zei altijd, ik weet niet goed,
Ik stond op de wagen, want die zaten vroeger bij de jeugdleiders. Die bestonden toen ook al. En mensen in het publiek stonden allemaal het gebaar te maken als een baby wieks. Ja, en een Diemke is geboren. Dus ja, gekke monnikskind. Ja, er best er echt veel geboren. Letterlijk veel in de wieg lag eigenlijk. Precies. Ja, prachtig. Dus, maar leuk, goed, leuk. 26 januari, best ook jeurig. Dus als de mensen nu langs de optocht stonden, mogen ze even zwaaien en dichte felicitaties overbrengen. Dat zou mogen. Maar goed, gekke maandag. Maar dan gaat natuurlijk een gans weekend al aan vooraf, of niet? Ongelooflijk. Heerlijk. Oh, Willem, weet ze nog goed dat we er nog mee begonnen het eerste jaar. Toen was ze zelf prins. Ja. Wat we toen, die tent en al. Niet normaal. We hebben er enorm veel zin in. Ik stel verder het programma even doorlopen. Waarom niet? Weet je wat we doen? We doen het geks. We gaan eerst naar het interview van het trio en dan gaan we het programma doorlopen. Doen we dat. Is dat niet leuk? Dames en heren, het interview met onze kerstverse prins Lars de Eerste en zijn adjudante. Luister mee. Daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. Ja, is het. Ja. Wat een prins, hè? Ja, ongelooflijk. Prins Lars de Eerste en Willem, we zitten erbij. Rommel en leken. Fris en fruit, hè? Nou, laat het. Laat het fris en fruitig, maar achterwege. Laat hem maar achterwege, dat fris en fruitig. Voor de luisteraars, we zitten er op zondagmorgen, de dag na het uitkomen. We zitten eventjes in de achterruimte van de residentie. Bij te komen. Met die trio, Lars, wie is het tot nog toe? Ja, ik moet zeggen, ik film me fris en fruitig, zoals je net zei. En de stem? De stem deed het nog allemaal. Dus gisteren niet hard genoeg meegezongen, maar dat ik heb nog wel. En Lars van Blauwe Plekken, Ramon en Lars. Want goed, de weg naar de residentie waren een moeilijke weg. Ja, waar Ramon zijn scepter aan het zoeken, maar we hebben het niet gevonden. Ja, die weeromstandigheden die zoeten in mij, zou ik maar zeggen. Ik zag goed gedrukt, jij. Maar gelukkig gelijk, hoe gaan ze met echt tot nog toe? Ja, goed. Ik film me ook fris en fruitig. Dus, gisteren was het iets minder, maar goed, we zullen er wel aan wennen, denk ik. Jongens, we hebben een prachtig prinsbal gehad. Heb je er een beetje van genoten? Ja, ik vond het echt geniaal, ja. In het begin even wennen als we uitkomen op het podium, maar ik heb er vanzelf al heerlijk in. Dus dat was geweldig. Wie was dat voor het uitkomen? Wie ging het met de zenuwen of... Ja, ik moet zeggen, ik had niet echt zenuwen, maar toen ik eenmaal achter de bühne stond, toen kwamen ze wel even de trillantjes die kregen. Ja, het begon eigenlijk een beetje wie we voorgesteld werden aan de rood. Toen begon het wel een beetje van, oh shit, nu gaat het echt gebeuren. En goed, we wisten het al 3 maanden of zo, hè, dus dan zit ze hier lang er tegenaan te hikken en dan kunnen we toch ineens gauw dichtbij. Ja, want Lars in september best gevraagd, kan ze nog eens een keertje als mij terugnemen naar dat moment, wie dat gegaan is. Ja, dat waren een mooie hoor, want stand voor hadden met een mooi excuus in de auto gekregen. Toen zien we in één keer zei Stan, ja, de geest van weg naar huis, met alles wilde ik wat zeggen. Dus ik ben Stan in de auto gesteld, weer in één keer reed Stan richting Schandelo, richting Jagersrust. Ik verstand wel geen stukje. Als dan zo, oh ja, shit, verkeerde weg. Ik dacht, wat is dit? Ja, hij moest zo uitstappen. Ik dacht, hier moet ik uitstappen. En toen kwam Maat en ik het terug schieten. Hoe de voor kwam het? Echt, ja, hoe de bos. Maat kwam hoe de bos. Ik ben een JFK-kind, ik film met toes in een bos. Misschien wel leuk om te vermelden op de tijd dat de podcast verschijnt, is ook de reportage met Bart Muilens TV. Dus mensen kunnen het voorstellen, ook kennen ze allemaal terugzien. Leuk. Dus, maar het waren een leuke avond. Ja, ik schrok er wel van. Ik zou hem niet aankomen. Ze staan me goed voor de gek al. Ja. Leuk, ja. De vraag is, hebben we er een beetje zin in? Zeker, leuk. Ontzettend. Zeker. Wat kijken we het meestal goed? Ja, toch het gekke mondingsweekend. Natuurlijk, dat blijft sowieso een geweldig weekend. En ook als Prinsen-trio, dus alleen maar leuker. En ontzettend leuk, denk ik, om de optocht een keer van een andere perspectief mee te maken. Dus dan kijken we denk ik ook wel heel erg goed. Natuurlijk vandaag de jeugdprinsbal en ook niet. Ja, niet vergeten. Wie reageerde eigenlijk elders van uw vrienden? Wie waren de reacties? Mam zou er eigenlijk niet aankomen. Die schrooit er echt van. Mam heeft de laatste paar weken, mond eigenlijk, gevraagd van, is dit zo de week? Ik heb altijd gezegd, nee, echt niet. Dus mam had er al even nooit hier. En die schrok er wel van, ja. Maar die vond het wel leuk. Dat is mooi. Ja. Vooral man begon ook al dingen te vragen, maar ik kan normaal niet echt liggen. Alleen ik heb toch, dus ik zou het echt niet aankomen.
dachten echt van, nee, dit zit niet. Ze hadden al Toes gekeken. Ik heb Toes ook langs gewoon. Pabbel in de kast gekeken. Stonden ze er nog? Ze stonden er nog. Ik heb niet ingekocht. Ja. Dus neem eens al door eigenlijk. Nee. Ja, papa had ik vanaf moment 1 altijd gelijk goed. Die waren gewoon continu bezig en die hadden vanaf moment 1 goed. En, maar Ramon, misschien best ik gewoon niet zo goed in het verbergen van die zenuwen. Ik weet het niet. Ja, misschien de spanning. Maar ik weet toch, ja. Nou, dan sluiten we af, Willem, met de belangrijkste vraag. Wat Gans Veld ook nog wel weten. Want iedereen is tegenwoordig vast luistert als podcast. In podcast 2 hebben we natuurlijk al Lars geïnterviewd. Ja. En iedereen heeft me gevraagd, Lars, waar is het nou zelf? Lars, nogmaals, waar is het nou zelf? Ik heb de vraag wel beantwoord. Ik wou het zelf. Uiteindelijk wou ik het zelf, ja. Ja. Hij was een beetje heel politiek correct gebleven. Dus daarom dachten mensen dat ik het niet uit. Ja. Nou, ik zou zeggen, jongens, maak er een mooi oor van. Zeker. Ik heb iemand goed. Ik zeker dat het goed komt. We zijn ons op de receptie hè, met Windkracht 11. Prachtige band. Ja, de artiestenparade. Een nieuwe Velderse band. Artiestenparade. Willen we nog meer? Ja, geweldig. Tot de receptie. Tot de receptie. Hoppa. Toch leuk om die verhalen altijd te huren. Hartstikke leuk, ja. Super. En tot nog toe gaat het je gewoon af. Ja, zeker. Tot nog toe geen schandalen. Ik moet wel eerlijk zeggen, het is altijd leuk dat mensen gewoon toch Prinsen gooien altijd. Ja. En iedereen weet dan dat ik het natuurlijk weet. En dan vooral, maar ik moet zeggen dat, eerlijk bekennen, deze waren eigenlijk nooit de koploper in de Prinsenpool. Totdat de Prinsenpool online kwamen. Toen denk ik, wow, maar hij ging ook wel aardig los in december. Absoluut. Dus, is ook nog helemaal in de goede stemming. En maar goed ook. Ja, dat had er zin in. Zeker. Hey, de gekke monnik komt eraan. Ja. We beginnen natuurlijk zoals altijd op zaterdags met het ontvangen van de boos. Ja. Volgens mij zijn de vorige ook al genoeg goed velden meegelopen. Dus als er zin in, meld ik bij de boos en loop lekker mee. We ontvangen ze en rond 4 uur zien we dan samen in de tent. En dan gaat het los. Ja. Dan gaat het viers beginnen. Ja, zeker. En natuurlijk nog de ontvangst van de boos hebben we het geweldige wagenbouwersbouw. We nog altijd een wagenbouwsprins of een optochtprins, dat wie ze tegenwoordig noemt. Willem, zal ik het programma eens even van de zaterdag? Ik ben reuze benieuwd. We beginnen zaterdags met de enige echte van Lieshout en Arts. Hey, ik hoor niet gewoon. Ik blijf niet lang. Ben zo weer weg. Oké. Geniet ervan. Dan heb je dit te pakken. Bijna. En daarna hebben we een live band, ook nog, en tussendoor komt de wagenbouwsprins zo goed. Live band Wild en Aangeschoten. Wild en Aangeschoten? Ja, dat moet je doorblom. Ja, zeker. Geweldig. We houden ook van de gemeenschap en misschien natuurlijk er beter betrekken. Ja. En dan later op de avond, dames en heren, toch wel de groep die het liedje van vorig jaar, toch een liedje van vorig jaar horen is op Schille Wieksternoord. Ja. We gaan er samen een drinken, heel de tent genoet zien plaat. Mooie reputatie. Hebben we nog een geweldige avondsluiter trouwens. Kent zich DJ Admin, Willem? Ja, DJ Admin, zeker. Die heeft wel inmiddels een behoorlijke naam in de vastelovenswereld. Ja. En sterker nog, het is tijd op menig Formule 1 parcours. Hij staat altijd de fans van Max Verstappen volgens mij. Ja. En laatst mocht je ook op de grid met Metallica. Metallica, ja. Komen we bij Coldplay. Ja. Maar in ieder geval, DJ Admin komt, dat ik een vastelovens zet. Kijk, tof. Ja. En ook de Schenkraft prijs gewonnen volgens mij. Ja, klopt. Dat is ook voor het eerst een Velden. Ja, leuk. Ik ben benieuwd. Ja, dat heerlijk. En dan zien we pas net begonnen eigenlijk. Ja, en dan zondagmorgen lekker vroeg de wekker, Willem. Dan gaan we zondagmorgen weer. Fris en fruitig, nog de kerk, de Wuilensmes. De Wuilensmes natuurlijk. En dan de Wuilensmes gaan we lekker door naar de tent. Dan wordt de kierskop uitgereikt. Ja. De laatste keer nooit toe. De laatste keer van nooit toe. Ja. En dan ook rond de Ierlee van de Wuilensstad samen met de Wuilens overnemen. Ja. Vervolgens natuurlijk de jeugdprinsreceptie van onze jeugdprins Jelte de Eerste. Ja. 11 veer in de tent. Ja, geeft in je jeugdprins Jelte en zijn adjudant en Heintje. Ja, zeker. En de muzikaal daarna was het avondfeest. Het indrinken van de gekke mol, mag noemen altijd de zondagavond. Ja. Met dit jaar toch wel een van mijn favoriete Preufmaar. Oh, leuk. Zeker live, altijd mooi. Ja. W3-camp. En natuurlijk, onze later uren in de podcast. Ja, geweldig. De mannen van de Herfsthanen Band. Ja. Nou, wat zo de mooiste altijd is van de zondag, dan is een
12 uur, dan moeten we dicht. Ja. Dan gaat de tent sluiten. En dan zeg ik altijd het laatste woordje. We hebben goed nieuws en slecht nieuws. En dan zie je alleen, het is 12 uur. En dan, maar dan kan ik altijd roepen. Maar dames en heren, het is vandaag Gekke Maandag. En we hebben nieuws, betreft Gekke Maandag. Ja, vertel Maarten. We hebben vorig jaar namelijk de optocht vervroegd. En dat doen we dit zo weer. Dus de optocht zal starten om 11 over 1. En ik zal heel even voor de mensen alvast oproepen. Dat betekent Willem, dat Stig om 11 over 1 met de koets voor de kerkbus. Ja. Dus dat is de start. Dat wil zeggen dat optochtdeelnemers iets eerder dan het stond. Maar goed, dat gaan we ze allemaal informeren. Maar ook de kinderoptocht gaat dit jaar om 9:30 verroet. Dus je gaat niet om 10:00 door de straat te trekken, maar om 9:30. Dat is met de school afgesproken. Dus dames en heren, 9:30 trekt de kinderoptocht door het dorp. Ja, dus binnen op die bij, stop die langs de kant, want anders missen het. En dat is het. Dat is het. Ja, en dan natuurlijk de prachtige grote optocht weer altijd. Bij deze alvast namens de ganse vereniging en dankjewel aan iedereen die elk jaar zorgt voor dit prachtige, mooie bonte lint door de Velderse straat. Ja, zeker. Dat is weer iets om echt naar uit te kijken. Wagenbouwers, groepen, eindlingen, iedereen heeft er weer orenwerk ingestoken. Dus Gekke Maandag. 11 uur einde optocht en daarna ga je dat denk ik lekker in de tent verder, of niet? Ja, dat is toch een mooie. Dan is een optocht geweest en denk je, wat een mooie dag is het eigenlijk. Ja. Als je er ook die dan misschien beter even een slaapje tussendoor moeten doen. Hè? Ik kan wel een paar namen noemen. Maar die kijken. Jullie strook misschien. Ja, dat willen we niet hebben. Nee. Maar ja, goed. Dan nog gewoon naar de tent. En in de tent, ja Willem, ik vind het bijna toch wel een eer om te mogen zeggen dat G, met een groep in de Been, toch een Velderse groep, gewoon geboekt ziet op Gekke Maandag. Ja, inderdaad. 6 uur, primetime. Heb je ooit voor zo'n groep publiek stond? Nee, nooit. Best dan wel zenuwachtig? Want dat is je namelijk wel op iets anders. Ja, voor eigen deur. Dat is niks specialer als dat. Ja. Dus gezonde spanning is er zeker wel, ja. Ja, en laat ik één ding beloven. We gaan er een knalviers van maken. Daar zijn we nu al mee bezig. Geen één optreden waar we zo veel mee bezig zien als op Gekke Maandag. Maar dat belooft nu ook gewoon. Zeker. Geweldig. Maar goed, nou ons komt er nog een hoop meer. De koningin. Ja, koningin van de Limburgse vastelovens. Ja. Vastelovend. Inmiddels een vaste gast en verdicht natuurlijk ook altijd iets om naar uit te kijken. Bijna een vriendin noemt ze het. Ja. Toch wel als enige echte Peppy Kraft. Peppy. Ik gewoon proberen het voor iedereen duidelijk te maken. Zolang ze er is, zullen we ze boeken. En dan sluiten we, we sluiten natuurlijk om 12 uur af, maar rond de klok van 8:30, 9 uur, 10 uur, ik weet het eigenlijk gar niet hoe ik kom. Komen ze nog natuurlijk, we hadden het net over de koningin van de Limburgse Vasteloven, maar als ik het heb over het nieuwe koningspaar, wat de kroon gaat overnemen, als enige echte Björn en Mieke. Ongelooflijk. Wie leuk dat ze weer in de tent stonden en altijd de tent op de kop. Ja, zeker. Ja. Nou ja, het ziet er goed uit. De Brokken Dinsdag, Willem, want daar hebben we ook wat nieuws. Er is een hoop. Gaat er gebeuren in de middag al, hè? Ja, zeker. De Brokken Dinsdag, voor heel veel mensen die dat misschien net weten, dat is een hele historische dag eigenlijk. Want vroeger werd de dag ook vaak gebruikt door mensen, door een soort straattheater, een theater in de kroegen ook. Dat is eigenlijk een heel mooi verhaal van mensen die verkleed gingen als typetjes en ook in dat typetje bleven. En ook gewoon uitbeelden. Stel voor, immers zou nou dan een Brokken Dinsdag in de huid van Maarten Jansen kopen. Zou dan Mechtig Hans die Noord doen, bijvoorbeeld. Ja. Dus dat waren vroeger echt tof. En later de Wuilens, is er toch een beetje een terugloop geweest van de Brokken Dinsdag. En later de Wuilens, onder leiding van Dien Paap Hans, wat meer leven in de Brokken Dinsdag gestoken. Zien we ook zelf, de Wuilens zelf ornaat weer gegaan met de brands voorop. En hebben we best wel ludieke acties bij de Beerfontein uitgehaald. De WP abzuilend van Velde Vitale af. Ik zie nog de scootmobielen door de straat. Ja, de WP scootmobielen. En ik meen dat we een keer ceremoniemeesters wisseld tussen Frank en Daan. Dat Frank op de koets vertrok en Daan Jacobs kwam op de koets bellen terug. Om aan te kondigen dat Daan de opvolger van Frank werd. Ja, we hebben best wel wat. En ik weet nog dat ik met Freddy Gerards de rubriek De Kapper nog gedaan heb. De Toddenzek, Janneke Miele en Guus van Lipsig meen ik als Toddenzek. We hebben er meniging uitgehaald om het theatrale een beetje terug te pakken.
En dames en heren, we hebben nieuws. De Brokkendensdag gaan we er weer iets meer van gebruiken. Dus we gaan dit jaar een wat uitgebreider programma aan Brokkendensdag presenteren. Namelijk 1:30 's middags. En gaat het programma beginnen, tent open 1 uur. Zo. We gaan beginnen met een heusje schoenkelmiddag. Oh, schoenkelmiddag. Lekker op en neer deinzen voor jong en oud. Of Ja, niet? precies. We gaan een setting creëren dat we een leuke sfeer hebben. En dat we gewoon lekker schoenkelmuziek. Dus ook schoenkelnummers. Met artiesten die dat komen zingen. Ja, daar heb ik goed heel veel zin in. Ja. En van 1 tot, of het zeggen van 1:30 tot 3. Ja. Ook aan tafels met stul. Dus iedereen kan dan zitten. Ja. Het is echt schoenkelen. Pak elkaar aan de arm en schoenkel allemaal van mee. Op Velderse muziek, maar ook natuurlijk de mooie vastelovens, andere vastelovensnummers. Maar ook zeker de Velderse mooie liedjes die er zien. Oh, mooi. En dat is natuurlijk gratis entry. Alles is, het ganse weekend is gratis. Ja. Jongens. Ja. Gekke morgen is verder. Iedereen nog even binnen in die tent komen kijken. En we willen gewoon zo verder heen openstaan. En Ja. zolang dat kan, zolang iedereen zich netjes gedraagt en al en geen gekke regels moeten komen, kunnen we dat gewoon doen. Ja, prachtig. En door de schoenkelmiddag is er nog niet gedaan die middag. Hè? Want Willem, wat dan? Ja, dat moet ik zeg aankondigen, hè, want dicht best het aangedaan. Ja, Want dan, wat kom je dan weer weer namelijk DJ's. ja, ongelooflijk. Wie had dat gedacht dat we zelfs ooit een DJ-duo zullen weer? DJ-duo Willem XL. Willem XL. En wat gaan we doen? We gaan draaien. Ja, Ja, muziek draaien. Namelijk weer gewoon een half uur lang, of 3 kwartier lang, een heuse kinderdisco doen. ja zeker. Heerlijk. Kinderdisco in de tent. Dus we roepen op aan alle mensen met de kinderen. Vanaf de peuter, ziet je welkom. We zullen de muziek ook aanpassen aan de doelgroep. We willen gewoon, het zou fantastisch lijken als we gewoon verkleide kinderen in de tent en een half uur muziek. Ja. En gewoon dansen met z'n allen. En we zullen zorgen voor wat mensen die ermee de boel opzwepen. Ja, lekker springen, Ja, lekker zingen. Lekker dat de kinderen ook de tent het gevoel kunnen krijgen van wat is gekke mannen. En dat loopt dan mooi over dan nog. En een heuse familiemiddag noemen we het dan. Mhm. Er zal optredens zien van de jeugdliedjes die mij hebben genomen. Dit van het liedjesfestival. Nu toe zal je laatste optreden door op Gekke Maandag geven. Ook een mooi moment. Ja. En dan zeg ik gewoon Remy de mini-gardes en gardes die willen dansen, gewoon dansen. Remy Demi vanaf 1:30 en het eindigt weer zo. Ja, voor de ganse familie, voor jong en oud. Voor Een jong en heerlijke oud. middag. Dus Geweldig. kom lekker op het Ja. op de tent. En als ze dan denkt, poeh, het is 6:30, ik wil eigenlijk naar huis. Nee. Dat kan niet. Nee, want Dat kan wat is er om 6:30? Ja, wat is er om 6:30? Heerlijk programma. Ja, hoe zullen we deze noemen? We hadden net de koningin van wat zou zeggen, de kroonprins van de Venlose vasteloven. Ja, de keizer, of misschien wel En Jokesprins, op dat wie zal moment, het zeggen. ja, bij wet. En op dat moment Ziggo Dome artiest. Ja, inderdaad. 2 dagen tevoren staat er nog in de Ziggo Dome, Ja. maar op dinsdag Staat is er er gewoon nog met veel zijn mooier. gitaar in de tent. Ja, Dames en precies. heren, is er weer Frans Pollux. Ja, heerlijk. Frans Pollux. 6:30 en Ja. daarna knalt de trein gewoon door. Wat komt er nou dan, Willem? Daarna komt Linke Mick. En ook heel speciaal voor Linke Mick. Ja. Want die zijn bezig met hun afscheidstournee. Laatste keer Linke Meg en Velden, jongens. Ja, dat buurt wel wat. Want wat hebben we door opgevierd? Ja, daar hebben we ook een aantal jaren flink Ja. prinsenballen en noem maar op. En ook Brokkendensdagen. Maar Ja, goed, een memorabel moment. De laatste, ja goed, ik weet toevallig, ik ken er toevallig een paar van Linkenbeek. die hebben dus veel besloten om mij te gaan stoppen. Maar wou we dit jaar afsluiten met een speciale tour, met een paar beperkte optredens. En ze hebben zelf de plekken uitgekozen en contact gezocht van mogen we nog één keer per jaar optreden. Dus hebben we misschien nog vier dat we onze Brokkendensdag Ja. erbij hoort. Dus, absoluut. voor de laatste keer Linkenbeek, tenslotte door met z'n allen gewoon een goed feest te maken. Ja, zeker. En dan, als Linkenbeek voorbij is, dan gaan we gewoon lekker naar huis, toch Willem? Of Best vergeet ik dat niet? Best gek. Of vergeet ik Hallo, dat wie niet? kan ze dat nou missen? God, maar ja, de eerste podcast zien we nog bij hem toe geweest, Rumunt. Ja, het was een grapje, Willem. Ja, ik wil net zeggen. De Brokkendensdag sluiten we zeer traditioneel af Ja, met onze held. onze held, Oetrumunt. de Schele Wiekser. Big Benny. Joho! Gaas. Nee, dames en heren, kom naar de Gekke Maandag. Vier het met z'n allen. Vier het samen. We hebben er zin in, hopelijk jij ook. En dan wordt het gewoon tof. Het werd een topvies. Ongetwijfeld. En wat ze wel nou top gaat weer, Willem. Ja, Het volgende item. ja, Want we gaan overschakelen. ja. Rechtstreeks naar een andere locatie. Op naar Tim en Rick van de Herfst Hardenberg. We zijn jong, we
het is weer vast te loven. Ik joet en ik jat en vertel vooral. Dit is goed en ik kwaad. Ja, wij zijn er en we zitten op een zeer speciale locatie, namelijk Willem, waar zitten we? Bij Tim Toes volgens mij. Bij Tim Toes, helemaal in de streek. Een mooie besneeuwde landschap, kijk ik hier uit. Ik zie een Beppie toevallig een tas koffie bestellen op het terras. En ze ziet ons ook, we zwaaien even. Ja. Beb. Welkom Tim en ook Rick, dames en heren, van de Heers Hannebee! Leuk jongens. Ja, geweldig dat je te gast wordt zien in onze podcast. Leuk dat we komen. En we gaan even beginnen. Kijk, Tim, ondertussen bekende Limburger, Nederlander bijna. Beetje rustig aan. Hè? Wat willen we nog meer? Maar ook Rick, eerst erbij. Rick, ik moet het zelf onthullen. Waarom best jij? Moet ik eerlijk vertellen Ik moet eens eerlijk vertellen waarom. Nou, werks bij een kinderdagverblijf, bij je zo. En ik wil eens wat meer muziekles gaan geven. En toen heb ik tegen ukulele lessen gegeven. En Ja. Ik vind eigenlijk dat we dat een keer samen op het podium moeten doen. Maar op zo'n evenement. Ja, ik vind het wel wat voor gekke maandag. Dat we een klein liedje met de ukulele meedoen. Ja, dat kunnen we wel doen. We hebben een aantal vragen. Nou ja, Rick, laat ons zo zeggen. We hebben het erover. Ja, dat is goed. Dat is goed. En Rick, en dames en heren, Rick, wat ik dan wel leuk vind, ik ben eigenlijk drummer. Ja. Maar de Duits bij de band Duitse, Basgitaar. de basgitaar. Ja. En vergeet niet, ik zal het even zeggen, want het uit zelf toch niet, maar hij is ook een waanzinnige pianist nog. En ukulele, kent het? Ja, ukulele hè. Nee, ik zal, dames en heren, we zullen het opbiechten. Ik heb inderdaad de eer gehad om les te hebben van deze man. En, het was ontiegelijk leuk om te doen. Het was te kort. Ja. Maar goed, we hebben het. Ja, ik zal altijd nog wel lessen bijnemen. Ja. Je zal altijd B-boeken. Ja. Doe maar eens een rittenkaart. Ja. En dan hebben we natuurlijk nog Tim. Tim is natuurlijk de zanger van de Heershaneband. Ja, gelukkig wel. Geen instrument bij de band, hè? Nee, bij de band speel ik verder niks. Maar verder, ik zoek toevallig wel op Omroep Venlo een kleine reportage. Voor de rest speel ze wel allemaal, volgens mij. Ja, ik heb op de opleiding wel verschillende instrumenten leren spelen. Maar ik ben toch wel vooral pianist wat dat betreft. Dus ik kan een klein beetje gitaar spelen. Maar ik gebruik dat ook voornamelijk net als voor de muziek les te geven. Dus puur functioneel eigenlijk. Maar dus me nooit echt, of niet heel gauw met een gitaar of zo op een podium zijn, denk ik. Nou, we Maar als ik ukulele ga spelen op een gekke morgen, dan heeft Tim ook de gitaar. Ik huur een deal. Ja. Ik huur een deal. Ja, jongens, leuk dat je er ziet. De Heershaneband. Je doet natuurlijk veel meer. Maar goed, we hebben ook maar een kwartiertje ongeveer. Dus wat ik wel wil benoemen is, ik ben ook geweest bij Zonnig in het Zuiden. 2 keer. Eén keer was er nog achtergrondkoor, om het zo te zeggen. En een keer Ensemble, zeggen we net met een mooi woord. Dank u wel. Sorry Floor. En daarna was er in één keer Zo in de hoofdkaart. Ja, zeker. Ja. Maar ik was moeilijk te zijn. Nou, dankjewel. Ja, was leuk om te zijn. Dus toen dacht ik, hey, dat is toch weer van de Heershaneband. Ja, Dat is toch al bekend. Ja. Maar jongens, we hebben natuurlijk een aantal vragen voor de Heershaneband. Wie is eigenlijk nou echt ontstaan? Ja, daar was ik zeker niet bij, dus dat wil ik lekker aan Rick. Ja, de Heershaneband is ontstaan uit de stichting de Heershanen, hè, de leedjeswedstrijd in Venlo voor de jeugd. Voor jeugd, hè? Ja, voor de jeugd. En uiteindelijk waar het oorspronkelijke idee om die jongens en meisjes live te begeleiden met een live band. En daar zien we in eerste instantie voor gevraagd. En het beviel eigenlijk zo goed dat we er ook optredens bij willen doen, gewoon onder een eigen naam. Ja, de Heershaneband waren dan heel makkelijk. Ja. En dat waren in eerste instantie met Noah en Guusje, 2 meisjes op zang. Oh, ja. En uiteindelijk is Tim er in de plaats gekomen en is het uitgegroeid tot de Heershaneband wie we het nou kennen, zeg maar. En zo is ook de naam en de optredens, dat is allemaal steeds groter geworden eigenlijk. Ja, want we hebben ook natuurlijk een aantal keren inmiddels gehad in Velden. En, we mogen best trots zijn op ons Velden, Willem, want we hebben best wel een bandjescultuur. Absoluut. Noem de bands maar op. Ja, wie heeft er allemaal gestolen mee? Zoemaar. Groot geworden in Velden. Van Gelder heeft heel dik gestolen. Linkermik hebben we natuurlijk. En nu de Heershanen. Nou is de Heershanen een beetje onze toesband. Ja. En het leuke is, die artiesten van de Heershanen, van de stichting Heershanen, die begeleiden we nog steeds ieder jaar.
Of ja, we zeg ik, maar ik stond dan lekker te kijken. Dus, maar die jongens begeleiden de herfsthanen nog steeds ieder jaar. Dus officieel op papier is de herfsthanenband losgekomen. Het stond van de stichting Herfsthanen een paar jaar geleden. Maar die samenwerkingen, om het zo maar even te nemen, die zeuken we wel nog steeds op met elkaar. Zeker. Ja, het is wel super tof. Het is een mooi initiatief, vind ik, het Herfsthanen Venlo. En dat ze dan zeker de naam aan kop en de Hels ook nou, ja, tof. Ja, we hebben het er wel natuurlijk wel eens over gehad van, moeten we dan ook de naam gewoon veranderen, hoe dat ding is steeds groter weer. Maar ja, dat willen we gewoon ook niet. Wat zichzelf steeds de Herfsthanen is een mooi begrip, zeg maar, in Venlo. En ook heel simpel gezegd, de mensen kennen ons nu ook al van de Herfsthanenband. Ja, het zou ook graag no ineens nog van naam te switchen of zo. En dat we toch al... Het vult nou in elk geval zeker niet als het goede moment om een naamsverandering door te voeren. Ja. En dat is wat dat betreft ook niet de plan. Vanaf heb je druk zo vanaf 11-11 of dan veel ook al? Of, nou goed, ik heb wel eens contact met Denise, tourmanager. Ja. Die chic woord. Dus onderneem ik wel eens, of dan verneem ik wel eens van dat je druk hebt. We zitten nu natuurlijk in vanaf dat het nieuwe jaar is tot en met als woensdag is eigenlijk bij ons volledig in het teken van de vastelovend ieder jaar. Ja. Dus we zien nu 3 januari begos in Grebbevors en dan doen we er uit mijn kop een stuk of 24. Ja, dan zien nog een paar die nog niet op de post stonden. Ja, daar komen natuurlijk nog wat spannende dingetjes aan, hè? Leuk. Hey. Oh, ik wil een primeurtje, Willem. Nou, dan was je toch gewoon nog best voor de maar we hebben misschien aan het eind van de podcast. Ja, misschien verzinnen we gewoon een primeur. Nee, jongens, ja, goed. Ik heb natuurlijk, we zijn een aantal jaar bezig, enorm naam gemaakt in Venlo. Maar ja, goed, we kunnen er niet meer. Jo Erensprijs gewonnen. De Limburgse Popprijs gewonnen. Allemaal in 1 jaar. Besef je het een beetje allemaal? Ja, dat was wel afgelopen jaar. Maar ja, de Limburgse Popprijs is eigenlijk in 2024 gewonnen. Hè, maar dat was wel in december 2024. Dus het wel een beetje onder hetzelfde jaar. Dat was wel bizar. Aan de hand van de prijzen die we gewoon... Ja, kies van Jo Erensprijs is echt zo'n heel mooi moment. Want ik is echt de erkenning voor... was de Duis. En dan even in hetzelfde weekend, dus altijd met de Nacht van Limburgs Leed, werden we ook tweede in de Venlose Top 100. En kwamen we eigenlijk, er werd een splitsing gemaakt tussen Halmings Vaste het eerste, dan kwamen we met Dave Zales en daarna kwamen Lex met Noord-Zuid. En dat was altijd of Halmings Vast of Noord-Zuid waar de winnaar. En nu stonden we er even tussen. Weet je wel even niet? Nou ja, jawel. Maar we waren tweede. Dus dat was wel grappig. En we hebben een liedje met de hoofdrolzangers opgenomen. Waar Frans en Lex allebei en een liedje met Frans en Lijn nog. Ja. Maar we hebben nog steeds een groepset met die hoofdrolzangers. En dat is natuurlijk wel leuk om even... dat is een sport. Gezellig tot boven in de lies, hè jongens? Maar qua prijzen en hoogtepunten afgelopen jaar wel... bizar. Ja, het leuke is vooral denk ik ook omdat we zien altijd echt, goed wel het hele jaar door extreem hard aan het werken. En op het einde moment Suze aan de boetekant viel van op het andere moment niet. Maar we zien echt wel, het ganse jaar allemaal echt veel heen mee bezig. En met elkaar ook. En die momenten van die prijzen, dat waren eigenlijk toch wel weer... Omdat we zien nooit bezig geweest met we moeten prijzen winnen. Dat is het helemaal niet voor. Maar dat is toch, als het dan zo ineens gebeurt, want dan werd ze natuurlijk niet van tevoren, dan is het toch even, merkte ik dat we als groep ook alweer even dachten van, oh ja, maar wacht eens even, wat hebben we ook wel niet allemaal al gedaan? En toch eigenlijk pas die paar jaar dat we bezig zien. En dat is ook goed dat we zoveel doen. Maar dat soort momenten zien dan wel even de momenten even samen... Niet heel lang, maar even stil te staan en te zeggen van... wow, inderdaad. Maar jongens, bedenk eens even, wat hebben we ook wel niet allemaal al gedaan voor super vette dingen? Ja, want je zit natuurlijk enorm veel met elkaar op de lip, om het zo maar te zeggen. Ja. Heel veel. En als we niet bij elkaar in de buurt zien, dan staat de telefoon meestal ook nog wel rood gloeiend. Ja, we hebben... ik durf wel dagelijks te zeggen. Dagelijks contact. En ook echt wel het hele jaar.
eigenlijk. Maar ja, vergis je ook niet, ook zo'n Pinkpop en zo. Ja, dat is niet, de bereidt niet hetzelfde voor als in de oven in de loco of zo. Weet je. Het is allebei leuk, hè, maar ja, dat kun je natuurlijk... Pinkpop moet natuurlijk wel wat het stond. Ja, En alles is veel groter. Er moet is overal over nadenken. Dat, en het is ook wel goed een soort kans die ze nul krijgt door zo'n prijs. En die ze dan ook wel gewoon, ja, met alles wat ze kent, Ja, heel simpel. Wie kan zeggen, ik sta op Pinkpop. Ja, met mijn dialectproduct op mijn 23ste. Hè? Ik bedoel, we zien allemaal 2, 3, 24, 25 jaar. En we gaan doorstaan met onze eigen muziek in de ganse show spelen. En dat is natuurlijk eigenlijk heel bizar. Ja, goed, ik heb het zelf. We weten het al meer dan een jaar en nog steeds elke keer dat ik het benoem, denk ik, ja, wat zeggen we nou eigenlijk? Het zal wel heel lang duren voordat het Pinkpop is. Hè? Het zal wel langzaam gaan. Nou, dat zeggen heel veel mensen. Ja, heel veel mensen zeggen van, ja... Als ze dan een 1,5 jaar op wachten. Ja, maar we zien niet aan het wachten. Kijk, en de tijd is ook echt wel nodig. Maar in de tussentijd, we willen dan ook wel het maximale uitrollen. Niet alleen die Pinkpop show, maar ook gewoon de weg naar Pinkpop. Dus we hebben, neven de vaste tour die we nu hebben, komt in maart of april. April begint het April begint de tour. Hebben we de Road to Pinkpop. Denk ik. Ja, hebben we de Road to Pinkpop. Het gaan we online vinden, mensen. Ja, en dan doen we gewoon echt, dat is eigenlijk nog een idee van Frans Polks, hè, moet je wel erbij zeggen. Heb je een nummer Frans Polks, want dan willen we ook volgen voor de podcast. Zo heel even live. 06. Sorry dat ik het onderbreek. Nee, maar niks. Maar we gaan heel klein beginnen in een hoeskamer, dan gaan we naar een tuinconcert, dan gaan we naar een café in Heerlen, dan gaan we naar een café in Maastricht, dan gaan we naar het Openluchttheater. Brunsum. En dan hebben we... Op 29 mei hebben we onze eigen Grensweg-show. Dus zien we super tof dat Grensweg die samenwerking met ons wilt doen. En... Zo leuk zijn als we het weer keertjes krijgen willen. Maar dat... Ja, iets zelfs gekregen. Dat is een goed moment, hoor. Mensen, er is hier net wat gebeurd. Dat heb je gar niet gezien. Dames en heren, de helft van de band in Grensweg met een eigen show. Ja. Hey! En vertel Rick, of we hebben dus ook een eigen sjaal. En die heb je net gekregen. Ja, dat wordt al gezag weer. Ja, dat wordt gezag weer. Nee, zo'n non-sjaal, want dat is een goed thema. Zeker, nou, dames en heren, ik beloof ook, want de Prinsbal hebben we natuurlijk al gehad, hè. Het waren trouwens een fantastische show. Ik beloof ook, met de tent zondag, kijk monderstaan, ik zal de sjaal met de sjaal... Ja, vooraan. Dus kom ik wel gaan. Of ze aan de ukulele hangen. Precies. Dus vinden we aan de ukulele. Maar de Grensweg-show, dat is super tof. En de kaartverkoop gaat ook echt goed. En dat zijn ook leuke momenten. Want daar was eerder over zo'n Grensweg-show nagedacht. Maar ja, er moest 475 kaarten verkopen. Wil ze het uitverkopen. Ja, wie kan het kopen? Ja, het kost eigenlijk bijna niks, mensen. Ik zou allemaal komen. Het is eigenlijk bijna voor niks. En ik zou er snel bezig, want het gaat hard. Ja, de kaartverkoop is wel echt lekker. En dat is ook die gaat met prijzen winnen, trucblikken. Maar het is nou ook gewoon tof om te zien dat mensen ook echt zo'n keertje kopen, zo'n sjaal kopen. Dat mensen wat van zich willen hebben. Ja, en dat is... Ja, het toffe is eigenlijk, we hebben een WhatsApp community, die heet de vriendengroep van de Herfsthanen-band. Of de Herfsthanen-band vriendengroep, moet ik eigenlijk zeggen. Ja. En die, als ze erin zit, dan krijgt ze hele mooie dingen. Zoals dan kan ze bijvoorbeeld alvast eerder, kan ze met een beetje korting, kan ze een vriendenticket voor de Grenswegshow halen. En dat waren er bijvoorbeeld 100 vriendentickets. En die waren gewoon binnen een dag... binnen een paar uur eigenlijk waren die weg. Ja, en nou willen de mensen weten, wie komt ze terecht in de Herfsthanen community? Nou, die staat regelmatig op de social media. Die is goed toegankelijk voor iedereen die dat wilde. Hoeven ze geen auditie voor te doen. Dus er moest gewoon onze socials gewoon in de gaten houden, denk ik. Of spreek ons aan als we ergens spelen, dan kunnen we het erin zetten. Zeker. Ja, en één keer in de zoveel tijd komt er op de story gewoon zo'n QR-code of gewoon zo'n deelname-link. En dan was ze dan lekker snel bezig. Dames en heren, houden de socials van de Herfsthanen de Herfsthanen-band vriendig. In de gaten. Jongens, wat ik ook nog wel interesseerd ben. Je staat vaak samen podium. Unieke gebeurtenissen tijdens een optreden. Dingen die fout gegaan of achter de schermen. Rick is echt keihard gevallen vorige week. Heel veel herinneringen, maar nou mag ik toch ook even wel graven hier.
is er ooit... Ja, dan gaat altijd wel eens wat mis. Maar ik heb me even zo... Nee, iets heel goeds voor de Gijsholen, wat echt... Joshua is een keer bijna op het podium gevallen, de drummer. Ja. Nou, ik heb er natuurlijk ooit trouwens met de kop gestoerd. Ja, inderdaad. Ja, dat vergeet even. Over herinneringen en dingen die er misgingen. Ja, dat was, Want toen ben ze vervangen zelfs nog. Toen ben ik zelfs vervangen, ja. Ja, Ik ben wel teruggekomen. maar heel even voor de mensen die het misschien niet meegekregen hebben, wat was er gebeurd? Nou, we speelden in een Dorstig in Haan, in Venlo, onder in de kelder. En het waren 28 januari. Dat weet ik precies. 2 weken voor vastelovend. En de dag na mijn verjaardag. Ah. En ook de dag na het hofbal. En we speelden daar op een feestje van Jokers Toekomst. Er waren net de Prins van Hoed gekomen, of het Dreespan van Hoed gekomen. En toen, eigenlijk is het Rick zijn schuld en wetnemers. Ja. Maar Rick die besloot toen, want het staat allemaal op film. De deed nog zo'n gebaar, ja dat zie je toen niet. Maar van, kom met mij, we gaan de bar op. Oh. Maar Rick, die was wel goed doet ze nou gekeken. Dus die liep voor mij die bar op en het ging allemaal goed. En ik kwam er achteraan, achter de bar op. En ik was lekker aan het zingen, Marieke en Zine Huzaar, zo toen we middenin. En het was hartstikke gezellig. En ik draai me om en ik kreeg echt een gigantische klap op mijn achterkop. Maar in de roes en de adrenaline en de 45 graden die het al was, ja, snapte ik er eigenlijk weinig van wat er gebeurde. En ik voelde wel een klap, maar dat heel onbewust. En ik draaide me om en ik zie achter me de plafondventilator die ik iedere avond heel hard had zien draaien. Dan zie ik een beetje zo wankelen en langzaam terug in positie komen. En ik denk, dat zou hem wel eens geweest kunnen zien. En we hebben een oor doorgespeeld. En we hebben... Zo mosgel. Ja, en we hebben nog gewoon prima doorgespeeld. En na een minuut trok de kopien weg. En we hadden eigenlijk niks aan de hand. En ik ben nog een hoes gereden. Ja, ik ben nog 2 uur door geweest. Ik heb nog een oor terug naar mijn streek gereden. Hè. Nou, waar we nou zitten, ben ik nog de Gaans naartoe gereden. En de volgende ochtend werd ik wakker. En had ik toch wel een slaag van de meulen gehad. En dan paniek binnen de band. Ja, dat was wel paniek, want dat was, wat we zeiden. In eerste instantie waren er niet zo'n paniek. Want het leek eerst rustig. En toen de dinsdag misschien naar de dokter geweest. Ja, ik ben de maandag meteen naar de dokter geweest eigenlijk. En die zei toen van, nou, ga maar even een paar dagen op bed liggen, want het ziet er niet goed doet. Maar het zou, het leek ook geen zware hersenschudding, omdat ik was ook goed nog wel, omdat ik nog niet wist wat er aan de hand was, ben ik nog gewoon proberen te werken. En nou, dat ging allemaal niet. En toen ben ik naar de dokter gegaan en die zei, ga maar even een paar dagen liggen. En dan zien we dan wel verder. En die paar dagen liggen, dat zien uiteindelijk toch een week of 8 geworden dat ik plat ben geweest. Maar des te moeier dan alles samenkomt. Zeker, dan kwamen we zien. We hebben ook meteen gezegd toen het stond in de krant. We komen 2 keer zo hard terug met vastelovend, zeiden we toen nog. En dat werd iets later. Ja. Maar we zien zeker 2 keer zo hard teruggekomen. En de band heeft natuurlijk wel gespeeld met vastelovend. Ja, dat heb ik ook zelf nog gezien. Met Gabe Cruze en J.D. Rutte. Zo mooi dat ze, goed, ik spreek nou even naar mezelf, dat is toch juist dat er bij de muzikanten onderling alles aan gedwongen wordt om elkaar uit te helpen. Dat heb ik ook van dichtbij mee meegemaakt. Bij Linkermeek, dat is echt tof om te zien. Ja, maar weet je, los van, kijk, we zien dan allemaal bandmatties, zeg maar. Ja. Maar dan even, we zien gewoon de beste vrienden van elkaar. Dus de ga is gewoon voor elkaar door het vuur. Ja. En puur zakelijk gezien, die ken ze ook niet anders. Als tegen een vastloop, gekke maandag. Ja. En 3 dagen van tevoren stoorde ik me in een dikke tien. En de band zei, Maarten, wie komt er niet zondag? Succes. En dan denk ik, fijn. Ja, dat hebben we natuurlijk. Vind maar eens een andere band. Ja, met die eerste 3 optredens die er toen aankwamen, hebben we het wel moeten doen, omdat er gewoon echt niks anders mogelijk was op zo'n termijn. Maar uiteindelijk dat laatste, want ik ben op dinsdag toen uiteindelijk is besloten door 3 dokters dat ik echt geen vastelovend mocht gaan doen. En toen dinsdagavond heb ik geloof ik Gabe gebeld.
Dinsdag veel vastlovend. En op donderdag waren dus het eerste optreden. En toen ziet G volgens mij... Woensdag een hele... Woensdag ziet G Gabe in Maastricht gewoon opholen en gewoon repeteren in Heerlen. En het was een eindig. En voor de mensen toen, Gabe was mijn hoesgenoot toen. Dus bij ons toen, daar waren een soort hele rare sfeer. Want ik kwam op Maastricht en moest al die Venlose nummers binnen een dag gewoon leren. En ondertussen moesten we ook nog zo'n beetje in een kwartier even burken. Met het feit dat dit überhaupt de situatie was. Want ik wil natuurlijk gewoon niks liever dan te zien met vaste Ja, tuurlijk. Dus het was, dat waren echt... Ja, ik zat natuurlijk sowieso al in een roesje toen. Maar dat waren nog... het was echt bizar ook. Maar zoals je zag, terugkomen... Het kwam allemaal wel goed. En de optredens zijn er gekomen. Pinkpop, prijzen, toekomst. Wat denken we aan de toekomst? Wow, grapje. Dit is natuurlijk een spoiler. Want we gaan door de dilemma's van Willem. Hey. Hebben we dilemma's? Ja, we hebben dilemma's. We hebben een paar dilemma's veel gepersoonlijkt, dus je mag je zelf beantwoorden. En we hebben er ook nog veel beide. En ik als leerzuur het wel. Nou, volgens mij ga je dat aardig. Dat is best goed in best gedaan met schrijven dit keer. Ik dacht dat zich bij de kinderopvang werkt, maar die gaat ook zomaar hoezas kunnen weer. De dilemma's. Goed, de eerste verdicht, Tim. Pinkpop of het Stadhuisplein? Pinkpop, dus. Rick, Nederlottem of Mensenkinder? Nederlottem. Rick, zelf vieren of optreden? Optreden. Tim, Jokesprins of Ziggo Dome? Ziggo Dome. Ziggo Dome met de herfsthalen dan. Ik groen ik alleen. Mug ook. Ik denk met een metropoolorkest. Kan ook. Rick, gitaar of drums? Ja, drums. Ik ben wel echt drummer. Ja. Dan, voor beide een dilemma. De kump van de hand van Maarten wil ik even gezag hebben. Skinny dippen of bungee jumpen? Skinny dippen. Ja, 100%. 100%. Nationaal. Ik zou ook dat doen. Lekker. Ondanks mijn walvis. Nou, ik moet zeggen, ik liep bungee jumpen wel echt super cool om een keer te doen. Maar we waren er nog niet bij de dinsdagavond gewoon ik leverskind. Tim Verdeeg, opera of musical? Opera. Dan Rick, op blote vuut vastelovend vieren of ukulele lesgeven aan de Vorst van de Wuilens? Ja, zeker B. Ukulele. Dan hebben we tot slot veel allebei. Of, Ik had ook nog een. maar ik wil eens even inneuken. Rock and roll band of braaf en grote podium. Ja, we kunnen ook best vertellen wat wij doen voordat we het podium opgaan. Wij zetten dan bijvoorbeeld hield ik het liedje Oma en Opa van de Vrijbuiters op. Ja, van Ben Verdellen. Van Ben Verdellen. En dat komen we dan met z'n allen samen zingen in de kleinkamer. In de onderbos. Dat is een ritueel. Dus dat is zo ziet als rock and roll even in de kleinkamer de Roetmens. Ben Verdellen. Lopen we met z'n vier van de Polonaise op liedjes van Ben Verdellen. Ja, jongens, meer rock and roll kan je weer zien in de band. Ja, zeker zeggen. We hebben nog een laatste. Dat is de opvolger van Roeneersen zien. Of gewoon een leuk project van nou. Nee, de opvolger van Rowanese. Ja. Maar Ja, niet zozeer als in de nieuwe Rowanese, als in bereiken wat ze ook bereikt hebben met dialectmuziek. Ja. Maar we doen natuurlijk in deze zin, boete dat het dialect is, maken we natuurlijk totaal andere muziek als Rowanese. Ja. Dus het doel is niet aan zich de nieuwe Rowanese, maar De nieuwe Limburgse band. Ja, precies. Ja, heel veel mensen zeggen altijd van Rowanese van, oh ja, makkelijke muziek, dit en dat, vooral onder muzikanten. Hè. Maar ik heb zoveel respect voor Rowanese, wat die bereiken in Nederland. Want als ze nou in Maastricht stonden of in Leeuwarden of in Sneek, overal is de zaal vol en met precies dezelfde muziek. Ja. En dat is wel echt iets wat voor ons een druim is. Hoe ze onze vaste baan maken van met die vrienden en met de dialectmuziek, wat ons allemaal het dichtst bij het hart het dichtst bij het hart weet. Ja. Wat
wou ik precies zo zeggen. Dus dat is ook eigenlijk een klein beetje een toekomstbeeld. Waar je naartoe zoekt. Ja, zeker. Willen gewoon of niet. Nou, wat is dat toch een mooie... hè? Dat is perfecte voorbereiding, hè? Ja. Moeten we er nog een paar uitleggen of is alles nu? Nee, ik vond Pinkpop, ik snap hem, maar Stadhuisplein. Ja, ik vond het een lastige beginner. Ja, ik moet zeggen, ik vind het Stadhuisplein echt mega waanzinnig om dat te spelen. En ik heb eigenlijk altijd, als ik terugdenk aan vette dingen die we met de herfst aan de band gedaan hebben, dan zien eigenlijk heel veel dingen op de merit komen dan toch wel als eerste bovendrijven. En dat is natuurlijk al gedaan natuurlijk ook. Ja, maar kijk, dit Pinkpop hebben we nog niet gedaan. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben er vorig jaar zelf voor het eerst überhaupt geweest om eens te kijken van, nou, ik ga even spelen voor het jaar. Wat is dat nou eigenlijk? Toen dacht je, was druk als ik dacht. En gewoon het hele gevoel bij wat we al een jaar kregen en bij het alles wat rondom de naam Pinkpop hangt, maakt het wel zo groeit en dat maakt het dan weer zo spannend en cool of zo, dat ik toch die kant op neigde. Maar het staat een klein mosse me niet af. Nee. Dat is ook een beetje van de stomheid van die dilemma's. Precies. Maar goed, dat is het ding van dilemma's natuurlijk. Hè? Het moet een beetje... Ja, goed. En dus de vraag van de toekomst hebben we beantwoord. Je zit tegenover ons wel om de aanstaande beroemde Limburgse en de Nederlandse band. Absoluut. Laat het open. Laat het open. En in dat geval kennen ze Oost in ieder geval de avond. Ja, tenminste bij mij toe. Ja, precies. En even naar ons eigen veld kijken. Ja, je ziet alweer bij dadelijk in de tent. Heb je er een beetje zin in? Zit je er geloven? Ja, ik vond het echt... Ik was er nog nooit geweest, maar ik was echt zeer, zeer positief verrast vorig jaar. Ik vond het Even de gekke man. Ik vond het broertje gezellig. Ja, maar ook wie afgelopen zaterdag weer het Prinsenbal, of wie heet het? Prinsenbal. Ja, het is overal in de zaal. Er komen gewoon veel mensen op af. Veel mensen ook die onze liedjes kennen. Ja, dat hebben we andere jaren ook gemerkt. En dat die echt hun eigen liedjes mee zingen. Dat is natuurlijk super tof. En hij gaat het daagt er wel altijd af. Ja, en het toffe aan dat gekke maandags, vooral vorig jaar, ik kom zelf niet uit een plaats waar een gekke maandag echt een ding is. Dus ik kon het niet helemaal plaatsen in de zin van, we speelden ook op zondag, op gekke maandag. En dat vond ik dat... dacht ik, maar we speelden ook gekke maandag. Dus ik had oprecht op maandag vrij gepakt op mijn baan hier in Maastricht. Dus ik dacht, dat moet een fout zien, dat is de maandag. Maar goed. Maar was heel erg merk dat ze hier met de mensen in de tent ook proot staan. Is dat is echt het heilige weekend van het jaar. Ja. Zeg maar, leuk Sinterklaas en de kerstman en de Polshaas. Maar we hebben gekke maandag. En ik weet nog dat er toen ook een paar mensen, volgens mij was toen net die Ziggo Dome show aangekondigd, die is in dat weekend. En dat er allemaal mensen zeiden, ik had al kaarten gekomen, ik kon niet man, het is gekke maandag weekend. Ik kon niet weg, je de deur op, het is gekke maandag man. En dat vind ik wel, ik kom zelf uit Zevenum, dat moet je niet doorvertellen. Maar de Nezelskop. De Nezelskop, zeker. En ik heb ergens niet heel veel met het dorpse, maar ergens ook wel weer heel erg wel dat ik dat heel tof vind. En gewoon die gemeenschapszin en die saamhorigheid, om dat zo maar even te zeggen, maar gewoon dat ze met het hele dorp dings, leuk, maar wij zien, dit weekend, dit is ons weekend en dan zien we er allemaal. En dat is, door gij ook soort van niks boven. En dat vult ze heel erg als ze heest thuis, dat die mensen echt het hele jaar naar zo'n weekend hebben toegeleefd. Dus super we zien er heel wel bij. Super leuk om ook voor ons te horen natuurlijk. Ja, maar daarom heb ik ook die maak ik er net een beetje een grapje van. Maar je hebt Boete de uitzending natuurlijk die sjaal gekregen. Ja, die overigens te koop is. Die overigens te koop. Ja, precies. Veel slechts. Nee, gewoon ga niet zeggen. Kost niks. Net niks. Maar we willen ook mee. We zien gewoon dankbaar dat we elke keer mogen komen. Omdat we vinden dat ook echt tof om mee te komen. En toffe feestjes. Groot verzorgen. Ja, en daar wil ik ook mee eindigen. Want ik ga niet let me een PR-man, ik ga me heel boos aankijken. Maar ik ga het toch doen, Willem. Ja, we hebben namelijk in 2027 een jubileum. Hij zit echt paniek volgens mij. Ja, Willem is echt de baas van de PR en dingen die naar boete gebracht werden. En ik doe af en toe iets te veel. Even klap alles. Nee, maar we hebben in 2027 we hebben een jubileumjaar en we hebben een Noord corona.
toen de coronatijd was, mochten Gekke Mond ook niet doorgaan in de Vasteloven en internet. Maar we hebben toen besloten in mei in te horen. Dus we hebben toen in mei een keer, waar het denk ik nog veel ook tijd, hebben we Gekke Mondag gans gevierd. Ja. Dus in gans mei, dus een eerste bij ons kwam de tweede week van januari de Prins, dus tweede week van mei de Prins uitgeroepen, derde week van mei de Prins receptie gehouden en de vierde week van mei hebben we zaterdag, zondag, maandag, dinsdag Gekke Mondagsweekend gevierd. Boete op het plein bij de kerk. Bij Jan Lenders dat uit. Bij de kerk dit keer wel. Dus we noemden dat toen voor de kerk op het plein, het feest. En we begonnen dat volgend jaar in 2027 herhalen in juni. 18, 19, 20 juni, hè Willem? Ja. Dus goed. En Willem, zeg eens eerlijk, mochten de mensen dat al weten? Ja, dat was wel bekend. Maar goed, ondanks dat we geen tourmanagers en andere bezig zien, kunnen we dan weer een beroep op doen. Wat zei je, 18, 19, 20 juni? En 27. Oké, want 26 gaan we op 19 dat is precies een Johan op Pinkpop. Ja, ik denk dat we nog niks hebben staan. Ik zou er snel bij zien als ik ook was. Dat zou wel eens hard kunnen gaan. Super tof. Zo, mechelijk heel leuk. Ik vind het sowieso waanzinnig klinken. Maar is het dan ook weer met de Prins en zo dan? Daar zal wel aanwezig zijn, ja. Maar dat is dan in januari. Maar dat is dan dezelfde. Dan komt niet een nieuwe Prins in mij. Ja, dat kan in januari. Ja, lang gewoon met een te leggen, maar wel verkleed en alles. Ja, dat zal. De ganse zand met krom. Lekker verkleed. Het werd op zaterdag een boetezetting aan alles gewoon. Dat is vet. Jawel. Ja, we zien erbij. We gaan dat goed regelen. We zien erbij. Mensen zien gewoon live getuigen van de onderhandeling over de line-up van de boetes. Dus wat wil ze nog meer? Wel fijn, maar je zit er nu ook aan vast. Hè, dus als pijlenmeisje kijk weer een handen van. Hebben we de eerste vergadering met de programmacommissie al gehad? Nee, volgens mij. Ja, dan zitten hier toch? Nou, Velde, hier... Maar Velde, ziet je er ook bij? Ik denk dat we ook wel namens Velde, want er kwamen net een paar veren in onze reet natuurlijk dat we leuke feestjes hebben. Maar ik denk dat we namens Velde ook wel mogen zeggen dat altijd als je komt, dan is er ook feest. Heel simpel, anders hadden ze ineens boekkoers niet elke dag. Nee, dat doen ze zelf. Hè? Nee, absoluut. Nou, dus zondagochtend, veel gekke maandag. Ik denk dat Jans Velde weer veraan zijn. We doen wel weer de gekke zondag van de gekke maandag. Ja. Zeker. Is er een apart naam? Nee, gewoon de gekke maandag indrinken. Oh, indrinken. Oké. Indrinken. Ja. Want je... Nog eindelijk keer voor mij, hè? En voor alle mensen die luisteren en dit niet weten. Dat zien er niet zo heel veel dingen. Maar Gekke Maandag is een weekend. Van zaterdag, zondag, maandag, dinsdag. Ja, Brokken dinsdag, dat ken ik al. Ja, maar vastelovend. Ja. Het is gewoon vastelovend. Het is vastelovend. Het begint ook op zaterdag. Ja. We hebben op Gekke Maandag. Zaterdag hebben we waarbouwersbal. Zondag hebben we de indrinken van de Gekke Maandag. Maandag is Gekke Maandag. Dinsdag is Brokken Dinsdag. Ja. En dan zitten allerlei activiteiten bij, zoals in elke vastelovensvereniging, een jeugdprinsreceptie en noem alles maar op. Oké. Onze prinsgeboet, tweede weekend van januari. En dat was dit, wordt gezegd weer maar 10 januari. En 31 januari is die week hoor. Ja. Snap je het nou eindelijk? Dit was wel wat ik dacht. Maar ik dacht, ik zit hier nou met de crème de la crème van de Veldense vasteloven. Dus ik zou dat keer nog eindelijk keer goed gelachen willen hebben. Maar dat vind ik fijn, man. We hebben trouwens ook een boek over de historie van Gekke Maandag. Zullen we dat anders Tim gewoon een cadeau geven? Ik ben bijna jurig, hè? Ja, ik ook wel. Als je opgelet, let geen noemen die een keer. 28. Ja, dat was de dag erna. 27 januari. Ja, oké. Maar februari ik 26. Echt hoor? Dat wist ik al. Op Gekke Maandag geboren. Hebben we net al besproken. Ik op zondag. Dat ken ik niet nou. Dat is een gekke mond. We konden mee snappen willen, want we goed. Dit is de langste aflevering tot nu toe. Zullen we tot slot aanspreken op de zondag? Door we eerst tot Geeuwige optreden. Dan door we Maarten op de ukulele. Happy birthday aan de Christek van ons, dat Gekke Maandagsboek. Zullen we daarna aanspreken? Mannen, mensen toe, ik geef hem nou een hand. Je kent je niet zien. Zondagochtend. Maarten begint te zwijgen. Dames en heren, fijne Gekke Maandag. Tot de volgende keer en dankjewel aan de Herres Hanebij. Geen dank. Hey. En Velde gewerkt, hè. Je ziet alles. Al 6, 4, 11 jaar. Zie u hier aan dik slaan. Free audio post-production by alphonic.com.